Café Murine in Geul. Binnen aan boetemuziek. Binnen wordt andere muziek gedraaid als boete. Dus als ze binnen staan, stuurt ze gedaan als het boete. Voor de rest kind je nog gaan drinken. Maar om half 2 dan gaat de zaak zo en dan moet je op sodemieter, want ik moet straks nog conversen. Dan moet ik eens even kijken, wie ik hem allemaal optreden. Godverdomme Fibos in die beperken. Oh, hier. Wie ik hem optreden. De vezelkastje. Vezelkast heb voor de boel. Die kostte me godverdomme helemaal niet. Rijst eten. Kom u vrijdag bij Café Murine. On de Merwet in Geul. Live muziek van Vezelkast. Het Circus. Ja, de Circus. Komende vrijdag tot half 2. Maar om half 2 dan gaat de zaak touw en dan moet je op. Zo niet meer, want ik moet straks nog conversen.